kun je jezelf dood eten. Het menselijk lichaam heeft ook allerlei mechanismen in zich die voorkomen dat we extreem veel eten. Het brein krijgt de hele tijd signalen binnen als er sprake kan zijn van volzitten. Het begint al bij de mond. Dus de beroemde componist die zoveel mooie muziek heeft achtergelaten, hield er ook van om verfijnde smaken te harmoniseren, zoals hij ook muzieknoten harmoniseerde. We maken een voorstelling die los geïnspireerd is op La Grande Bouffe. En dat doen we omdat, voor mij in ieder geval, omdat die thematieken me zo fascineren. Overvloed, mateloosheid, consumeren. Dat vond ik interessante thematieken, dus daarom maken we hem. En omdat ik die film niet zo heel erg goed vond of niet precies vertelde wat ik wilde vertellen, hebben we een redactie samengesteld. Daar hebben we allemaal verhalen, muziekstukken gezocht die iets met die thematieken te maken hadden. Met mateloosheid en met overvloed. Nou ja, zo hebben we eraan gewerkt en daarom maken we hem. Als je heel veel koudt, dan blijf kauwen. Dan zit je zo vol. Wat we presenteren is eigenlijk een heel licht en sprankelijk stukje muziek, wat een contrast vormt met het spel wat heel zwaar en absurdistisch is. De muziekkeuze is dus eigenlijk een spiegel op datgene wat je gaat zien. En wat we hebben geprobeerd is ook een muziekkeuze te maken die allemaal componisten bij elkaar brengt, die ook een verbinding hebben met eten. Als je kijkt bijvoorbeeld naar Rossini of naar Satie, die gingen echt obsessief met eten om. Jean Lambrechts, dat is onze toch wel meest Bourgondische componist die we hier in Zuid-Nederland hebben. En daarnaast een schitterend werk van Arvo Pärt, Spiegel im Spiegel, als mooie slotscène van deze voorstelling. Wie jou niet waardeert, waardeert zichzelf niet.